Voetbal dan. Duitsland sloeg gisteren de WK-droom van Brazilië aan diggelen. De manschaft verpulverde de Seleção met 7-1. En die klap is hard aangekomen in het gastland en ook bij enkele Limburgse Brazilianen. Jeroen Hoebe ging langs bij één van hen in Maasmechelen. Een Braziliaan verliest nooit zijn glimlach, of misschien dan voor heel even, zoals gisteravond. Toen kon de capoeira-instructeur Neguinho uit Smeermaas het niet langer aanzien hoe Duitsland de Seleção genadeloos versloeg. En dan kijk ik televisie, ik ook eten en dan stop en ik zeg nee, ik kan niet meer kijken. Ik ga naar huis. Ik kan niet kijken, ik niet verstaat voor de geest. Brazil niks doen. Ik niet verstaat. De Braziliaanse selectie excuseerde zich achteraf, maar op veel sympathie kunnen ze niet meer rekenen. Vroeg iedereen spelen met de t-shirt en spelen met de landen. Begrijpen? Denken zeggen, de precieze. Ja? Dan is het moeilijk, hè? De voetbal helemaal. Neguinho woont al 7 jaar in België, maar weet nog goed wat er leeft in Brazilië dat gisteren al tijdens de wedstrijd in rep en roer stond. Ook in Neguinho's voormalige thuishaven Salvador braken er ernstige rellen uit. Eerst dat ik bellen naar mijn broer. En mijn broer zo zeggen, hey Luc, helemaal problemen. Iedereen kwaad hier en dan is meer problemen en dan kapot alles in de straten. En dan nu alleen in het begin, hè? Het probleem alleen in het begin. Volgens Neguinho staat de bom nu echt op barsten. Zeker nu de verloren WK-droom de problemen van het land niet langer kan verbloemen. We kijken naar realiteit. Begrijpen? Voor onze realiteit, voor onze situatie. Van hospitaal, van alles, van school, van alles. Hè? Dan iedereen kijken, nu heb je meer problemen. Meer problemen. Ik denk alles kapot in Brazil, denk ik. Volgens Neguinho kan Brazilië's grootste nederlaag op een WK ooit dus wel eens zware gevolgen hebben.